Ik sta hier bij ontmoetingscentrum De Lieve in Hulst en dan gaan we het hebben over de Walk of Hope. Dat is een wandeling die op vrijdag 12 december plaats zal vinden. 's Avonds in aanloop naar het aansteken van de lichtjes van de kerstboom hier in Hulst. Het is een wandeling die hoop moet bieden aan mensen die wat minder gelukkig zijn in deze warme kerstdagen. Het is een beetje een combinatie. Hulst voor elkaar die doet het voor mensen die dus eenzaam zijn, hè, of iemand kennen die eenzaam is. En Stichting Mascura die doet het eigenlijk voor mensen die iemand kennen die ziek is. Wat verwacht jij ervan? Nou, dat het eigenlijk echt een hele warme, gezellige wandeling wordt met aandacht voor elkaar. Want daar gaat het vooral om. Dat we niet naast elkaar wonen en leven, maar met elkaar. En dat komt vooral tijdens de Walk of Hope naar voren. Mensen lopen mee voor iemand anders die ziek is. Of mensen zijn zelf eenzaam of hebben eenzame mensen in de buurt. Of mensen die zich vaak alleen voelen. Nou, dan zeker rond de kerstdagen doen we het samen. Dit is niet de eerste keer dat het georganiseerd wordt. Het is in 2012 begonnen, maar er is een tijdje tussen gezeten. Klopt, wij zijn vanaf 2012 tot 2017 hebben we het gedaan. En het was in combinatie altijd met een verrassing ook voor de zieken. We hebben dat weer dit voorjaar weer opgepakt. In mei zijn we dat weer gaan doen in Axel en het was toen best een groot succes. En vandaar dat we dat nu ook in Hulst graag willen doen. Ja, wat zijn de reacties die je toen in Axel bijvoorbeeld kreeg? Ja, mensen zeggen van het is zo hartverwarmend als je echt voor iemand meeloopt of als je echt aan iemand kunt denken. En kijk, we doen het dan ook met elkaar een hart vormen bij de kerk op het eind van die korte wandeling. Daar worden foto's van gemaakt en die foto's krijgen mensen die dus deelnemen. Die kunnen ze deelnameformulier hier in die doos doen in De Lieve. En dan krijgen ze een foto van het hart waar ze zelf in staan, zeg maar. Krijgen ze van ons doorgestuurd en dat kunnen ze dan zelf weer doorsturen naar iemand waar zij voor meelopen. En wij zeggen van ik heb voor jou meegelopen, ik heb aan je gedacht. Dus een beetje op een andere manier aandacht geven aan iemand die dat nodig heeft. We starten aan de Keldermanspoort. Prachtige omgeving natuurlijk, want wat dat betreft is Hulst natuurlijk een prachtige stad om dit soort evenementen te organiseren. Het is een redelijk korte route, dus ook voor mensen geschikt die minder goed ter been zijn. We houden rekening met wielen, dus als mensen zijn met rolstoelen of rollators, die kunnen ook meelopen. En hoe mooi zou het zijn dat er dan ook heel veel mensen aansluiten en dan we samen richting de basiliek lopen en daar dat prachtige hart vormen.